Vandaag heeft de werknemersbond van Apotheek Ligeon een openbare ledenvergadering belegd. En dat heeft plaatsgevonden voor het gebouw van Staatsziekenfonds. De voorzitter van de bond, dat is de heer Salons, die man heeft aangegeven dat er 2 agendapunten zijn die met name belegd moeten worden. Dat waren met name 1 loonsverhoging en de tweede ging om een kwijtschelding. Meneer Salons ben gegeven aan dat hij een vertegenwoordiger voor Straat en dat maar een directeur voor SZF ben doen een belofte jegens de bond, maar tinangano een belofte lopen in. Dus hij heeft die case voor de algemene ledenvergadering voorgelegd en de leden beslist dat hij met een vertegenwoordiger voor Straat kon tegen de man schrijven. Maar tinangano op het moment die ze daar een vertegenwoordiger voor Straat no ben kon naar de spreken de leden toe. En voor dat idee a bond beslist dat de man op verkeer gebouw en dat heeft een heleboel ellende met zich meegebracht. De politie heeft ingegrepen en de man voeren a bondsvoorzitter af. Mensen, goeiedag. Ik begrijp uw positie, ik begrijp uw zaken, maar u weet het, wij zijn hier voor de ordehandhaving. Ik ga u vragen om de ingang hier vrij te laten, alsjeblieft. U weet, het is een heel belangrijke ingang. De dienstverlening, alles en nog wat. Als er iemand nou hier binnen in neervalt, gaat de ambulance via hier. Alles gaat via hier. Maar ze hebben die voor zelf afgesloten. Stil, laat u dat aan mij over. En als de ambulance gaan, stappen we direct op. Nee, daarom zijn wij hier om zaken eventueel in hele goede banen te geleiden. Dus ik mag u vragen alsjeblieft. Even meneer Salons, hou nou je mond. Even meneer Salons, hou je mond. Even. Meneer Salons. Meneer Salons. Ja, ik luister weer. Maar als ik antwoord moet geven, ga ik antwoord geven. Trouwens, is dat zo. Mijn mensen, mag ik u vragen alsjeblieft op te staan, opdat u hier vrijmaken, alsjeblieft. Ik geef u daartoe de gelegenheid. Ja, we hebben gezegd, zodra iemand langs moet, gaan wij opschuiven. Ja? Maar ik ben net gevallen, ik heb heel veel pijn aan mijn rug. En als de SZF-directeur komt aangeven waarom hij zijn beloftes niet heeft gedaan, zijn we weg, onze bus wacht hier. Ja, dus als de SZF-directeur, waarom heeft hij de SZF-directeur niet gevraagd om naar beneden te komen, zodat we helemaal van hier verwijderd worden, dan kunnen ze ander werk gaan doen. Ja toch? Want om hier te staan voor weerloze mensen die hun recht zoeken, ja, dan vind ik dat, ja nee, we verliezen tijd, onze belastingsgeld betaalt die mensen voor beter werken doen dan hier. We hebben niets vernietigd. We wachten op, volgens hoe de directeur heeft gezegd, dat als hij uit de vergadering komt, dan pas kan deze meneer hem spreken. En wat als u zelf door de politie wordt verwijderd? Dan zullen we zien. Ik geef u nogmaals aan, ik doe al 35 jaar vakbond. De politie heeft me niet voor het eerst verwijderd. Maar als ik een schrammetje krijg, dan dien ik een klacht in. Toch wel, wat is voor u de reden geweest om die ALV naar hier te verplaatsen? Omdat de heer Hasraat, Humphrey Hasraat, bij onze laatste vergadering heeft aangegeven dat hij de volle pers heeft uitgenodigd. Omdat hij vindt dat hij transparant en openheid wil geven aan zijn publiek domein. Ja? En dan hebben we gedacht van, dan doen we ook een openbare vergadering. Want wij hebben ook niets te verschuilen, net als hij. Dus we doen het hier. Wat verwacht u met deze actie, ook als met het verplaatsen van die ALV? Dus het enige dat wij nu willen hebben, dat heeft de ALV besloten, dat de vertegenwoordiger van de aandeelhouder naar beneden komt, of dat wij naar hem toe gaan boven, en ze vertelt waarom hij zijn belofte die hij persoonlijk aan ze heeft gedaan, niet is nagekomen. Zie je dat? Hoe lang, wanneer? Is al 3-5 maanden? Zie je het mee? En wat is de belofte? Belofte dat 3 van onze bestuursleden zijn door die andere Hasraat hebben een schriftelijke waarschuwing gehad, omdat ze hun vakbondswerk hebben gedaan, ja, dat die waarschuwing ingetrokken zou worden en dat wij gevonnist waren op 21 januari en dat wij een kwijtschelding zouden krijgen. Maar dat is voor ons niet eens zo erg.
Ja, als we die kwijtschelden niet krijgen. Maar laat die waarschuwing ingetrokken worden. Want dat blijft in die mensen hun vuil. Terwijl ze hebben gezorgd dat op die dag de apotheek niet gesloten is. Want men zou de apotheek op die dag sluiten. Heeft men gesproken met het personeel, zodat de apotheek niet gesloten wordt. En dan worden die mensen daarvoor gestraft met een schriftelijke waarschuwing die nog steeds in hun file is. Door die ene Straat. Maar nu is er een andere Straat. Ja? En ik denk dat het nog maar niet ingetrokken kan worden. Terwijl de mensen hun best hebben gedaan om de apotheek niet te sluiten. En daarvoor heeft de vertegenwoordiger van de aandeelhouder ons de mensen gelijk gegeven. En heeft gezegd dat hij het zal intrekken. Ja? En hij heeft me gezegd op 15 juli heeft hij me per app gezegd en persoonlijk aan de telefoon. Al die geluiden heb ik, die app heb ik ook. Ja, waar hij heeft gezegd, hij heeft meneer Humphrey Hasraat die opdracht gegeven om die dingen uit te voeren, die 2 beloftes. Als meneer Humphrey Hasraat het niet heeft uitgevoerd, kunnen wij meneer Humphrey Hasraat daarvoor niet kwalijk nemen. Ja? Jij hebt het aan die mensen beloofd. Jij moet zorgen hoe die mensen het krijgen. En dat willen die mensen van hem horen, waarom ze het vandaag de dag nog steeds niet hebben gehad. Ik kom niet aan uw zaken, maar voor ons is het belangrijk de ordehandhaving waaraan wij ons moeten houden. Mag ik u vragen alsjeblieft, mag ik u beleefd vragen om zich van hier te verwijderen? Alsjeblieft, doet u dat alsjeblieft? Meneer Salons, mag ik u uitnodigen? Komt u met me. Niet? Bus. Ja, maar nou nak me na. Ja, met jullie dat bedrog om een pak op toe. Unang tanso. Ik kom terug. Jullie waren ook eens daar. Je bent een zeker crimineel. Kijk, als je moest worden, was er niemand. Daar hadden niet eens een pro om op te halen. Maar nu kom je die man halen als een crimineel. Hij is geen crimineel. Jullie zijn gewoon belachelijk. Wat vindt u hiervan, mevrouw? Ik vind niets, maar jullie zijn belachelijk. Laatst was er een geval bij Apotheek Ligeon. We hebben gebeld voor een pro dat ze komen. Nooit zijn ze geweest. Ligeon auto is de agenten zelf gaan halen. Het is belachelijk. Dan hebben ze nu wel het recht om hier te komen. Nee, we zijn niet bezig met crimineel gedrag. We zijn bezig met het vakbondwerk. We vechten van zijn eigen rechten zelf. Zij hebben toch ook gevochten voor de rechten. Belachelijk, man. Ja, ik ben niet voor dit soort dingen sleep. Maar u geeft aan dat u heel hard werkt. Wat gaat er momenteel in om? Meneer, dit vind ik belachelijk. Oké. In welke zin, mevrouw? Want wij werken keihard hoeven te werken. Weet men wat er allemaal gebeurt op de werkvloer? Een directeur die wat 3 maanden binnen hebben. En we hem niet eens zien. Noem je dat een directeur? Je weet niet eens wat er met het personeel gebeurt. Je komt naar binnen nu. Je ziet je personeel daar staan. Waarom kom je niet en zegt, personeel, wat is er aan de hand? Dan had je een pluspunt. Maar je loopt door als direct. Net alsof je president bent van het land. Nee hoor. Bouterse zelf zou ons omhelzen. Maar hij niet. Dan ben je geen directeur waard. Dat geeft mij mijn apotheker als directeur. Wat gaat er momenteel in u om? Wat in mij omgaat nu? Hoe ze iemand zomaar die niets vernield heeft, wegbrengen als een crimineel. Heeft u een vrouw? Heeft u kinderen?
Weet u hoe het in de zak voelt? Wij werken keihard. En dan weer vechten we zo lang vanaf februari voor een loonsverhoging. No man. Je belooft, maar je verschijnt niet. Je hanteert niet. No man. No. Dat vind ik belachelijk hoor. Dat je nu mijn vakbondsleider wegbrengt als een crimineel. No. Maar u zegt, Niks vernield. maar u zegt de politie dat jullie ook moeten verwijderen. Wat? De politie zegt dat jullie ook moeten verwijderen. We gaan weg, misschien. Maar we komen weer. Dan komen we weer. Het is gewoon te veel. Wij weten wat we doorstaan. Dank u wel. Probeer het op een andere manier. Probeer het op een vreedzamere manier. Dit is niet de manier om bezig te zijn. Toch? Ik kom niet in jullie conflict met het staatsiekenfonds. Maar als jullie niet luisteren en jullie blokkeren die inrit, dan is het wel onze taak om jullie van hier te verwijderen. Jawel. Maar dat gedeelte is niet voor u toch? U moet u houden aan dat gedeelte. Je mag die inrit niet blokkeren, dat weten we allemaal. Jullie zouden het toch ook niet prettig vinden als je thuis komt en mensen hebben jouw inrit geblokkeerd. Maar tenminste komt u te woord staan. Ja. Ja, maar ik denk niet dat dit de manier is om zijn aandacht te vragen. U weet het nog niet, het is de eerste keer van u. Ja, maar laten we alvast, kijk nou, laten we alvast die inrit niet verder blokkeren. Je mag vrij staan op de berm, is de openbare weg, maar je mag die inrit niet blokkeren. Die inrit moet helemaal vrij zijn. Laat me duidelijk zeggen. Die inrit moet helemaal vrij zijn. Je mag op de berm lopen, dat is je vrijheid. Maar we moeten die inrit vrij houden voor de mensen. Op straat. Op straat mag niet. Maar als je wil protesteren op straat moet je vergunning aanvragen. Maar we hebben een keertje meegemaakt dat de politie de Duisburglaan bezet had gehouden met auto's. Maar jullie vragen jullie om beleefd de inrit niet langer te blokkeren. Dan staan we in de regel. Maar probeer je in de regel. Ik ga het de laatste keer zeggen. Jullie moeten die hele inrit vrijhouden. Jullie met jullie buik daar, want dat is Kijk, ik kom niet. Stel je niet liever zo dat ik zou zeggen waarom ze pas worden. Dr. Hassert heeft aangegeven dat er nu besprekingen gaande zijn tussen de bond en de directie van Ligeon. Er is hier kortelings een meeting geweest tussen de directie van Ligeon en de bond. Daarbij is overeengekomen, en dat is ook goed vastgelegd, omdat ik dacht dat daar voor de pers hier ook voor was uitgenodigd. Daar is er onderling besproken en uiteindelijk besloten om mee te gaan met het voorstel van Dr. Hassert. Om het ten goede, ik was niet erbij, maar ik weet wel dat dit is besproken. Dat in afwachting namelijk van een uitslag van de accountant, die namelijk de opdracht heeft gekregen om een VNW vast te stellen binnen de apotheek, om nogmaals van daaruit te kijken van hoeveel ruimte er is om tegemoet te komen aan eventuele vragen, CQ-eisen van de bond. Dus dat is een totaal andere kwestie. Het is niet uitgebarsten namelijk tot een arbeidsconflict. Daar zijn de mensen nog aan speaking terms. Deze actie is nogmaals totaal zinloos en nodeloos. Die afspraak is gemaakt door de bond en de directeur van Ligeon. Laten we even wachten. De accountant probeert namelijk na te gaan hoe de VNW eruit ziet, de verlies- en winstrekening eruit ziet. Op basis daarvan kan worden vastgesteld hoe in te spelen op namelijk wat vragen of wat eisen van de bond ten behoeve van de werknemers. Kijk, het is een NV zoals ik het eerder heb gezegd. De NV is zelfstandig, het is een zelfstandige structuur. Ze zijn afhankelijk namelijk van hun kassa om tegemoet te komen aan eisen van de bond. Het is nog niet zo ver dat er arbeidsconflict is. Dus waarvoor bent u hier?
Directeur, om u een vraag te stellen. Kunt u die vraag stellen liever aan de directeur van Ligeon? Nee, we zijn voor u hier. We zijn voor u hier. Ja, we zijn voor u hier. De directeur, leden, de directeur is hier. U heeft de 2 beloftes gedaan in de ruimte van LWO. Ja. En u bent ze niet nagekomen. Ja. Wat is die belofte geweest? Het gaat om het kwijtschelden van het bedrag dat het bestuur aan Ligeon moet betalen. Het gaat om 4000 zoveel. Vanuit een vonnis. Vanuit een vonnis. Van de rechter. Wat u uitlegt, u kunt niks met dat vonnis doen. Daaraan komen wij niet. Niemand kan wat met dat vonnis doen. Maar is namelijk inhouding gepleegd? Nee toch? U heeft dat niet moeten betalen. We hebben ook geen claim gelegd bij u. We hebben geen beslag gelegd. U zou een schrijven naar ons toerichten dat we kwijtgescholden zouden worden. Ik heb namelijk... Nee, ik kan geen schrijven toerichten naar u toe. Ik heb aangegeven dat ik ga doorspelen naar de directie van Ligeon. De directie van Ligeon heeft namelijk een overleg van met hun jurist aangegeven dat dat niet vastgelegd kan worden, nogmaals naar u toe. Wat ze niet hebben gedaan, is dat er geen claim is gelegd. Er is niet ingehouden. Dus nogmaals, waarom legt u een apotheek stil? Een apotheek die een enorme verantwoordelijkheid heeft binnen dat gebied. Waarom legt u dat stil, waarbij u eist dat wij, dat aan Ligeon, een vonnis die de rechter heeft betekend, om dat niet te doen middels een vastlegging, dat we dat niet gaan uitvoeren. Waarom houdt u dan een apotheek gesloten daar? Wat u heeft gezegd, wat u heeft uitgelegd, heeft u aangegeven dat u dat zwart op wit voor ons zou zetten. Dat hebben we tot nu toe niet gehad. Nogmaals, ik heb dat doorgegeven. Ik heb dat gevraagd namelijk aan de directie van Ligeon. De directie van Ligeon heeft aangegeven dat ze dat niet kunnen doen. Maar ze hebben wel ervoor gezorgd dat het niet wordt afgetrokken. Dat ze die claim niet bij u gaan leggen. Dat hebben ze al gedaan. Dat is niet afgetrokken. Kunnen wij dat nogmaals het zwart op wit krijgen? Nee, ik ga u weer zeggen. U moet zich vervoegen bij de directie van Ligeon. U moet daarover gaan praten met Ligeon als er namelijk een modus gevonden kan worden waarbij u nogmaals ergens toch wel een houvast aan heeft dat datgene wat we hebben toegezegd, maar nogmaals, daar bent u fout geweest. Per definitie bent u fout geweest met een wilde actie. De rechter heeft u veroordeeld. Nadat u bent veroordeeld, we hebben zoveel met u gesproken. We hebben u verzocht om de medische zorg daar niet in gevaar te brengen. U heeft een wilde actie daar uitgevoerd. De rechter heeft u veroordeeld. U bent achteraf bij ons gekomen om ons te vragen van luister, zie af van dat vonnis, laten we, stel ons in staat dat wij dat niet hoeven te betalen. Daar gaat het om. Ik heb een praktische oplossing. Ik heb een hele praktische oplossing. En ik heb de vorige keer ook aan de pers gezegd, het is goed dat wij alle transparantie met elkaar praten, de bond en de directeur. Ik vind het geweldig dat we zo open, dat iedereen heel Suriname mee kan kijken en mee kan luisteren. Ik kan me voorstellen dat de bond geen geld heeft. Ik ben bereid nu uit mijn eigen rekening 4000 te pinnen en naar de bond te geven. Laten ze dat voldoen. Dan is het probleem opgelost. Dan hoeven ze niet in hun eigen kast te gaan. De straat.